Met ACMO's voorzitter Sham Binda spraken wij over een aantal actuele onderwerpen. Met name politiek Suriname, ook nog over de politieke partijen, de verkiezingen van 2020 en de dollarisering van de Surinaamse economie. We voeren nu naar het eerste deel uit het vraaggesprek met ondernemer, tevens ACMO's voorzitter Sham Binda. Politiek Suriname is altijd in beweging. En ik denk op weg naar de verkiezing zien we veel meer taferelen die zich voordoen. We zien ook de partijen allemaal die in beweging zijn gekomen om hun verhalen te verkopen aan het grotere publiek. En natuurlijk de krachtmetingen die in het veld zijn. De mensen die de ene probeert een groter aantal mensen op de been te krijgen. Een beetje bluffpoker die er gespeeld wordt. En natuurlijk met alle nodige verhalen erbij. Dus ik zie het alleen maar intensiever worden met de campagnes. En ik denk ook dat er nog wat bewegingen zullen komen. Erbij zullen komen dus niet alleen het ontstaan van nieuwe partijen. Maar we gaan ook denk ik, in die regering wat bewegingen zien. Want men begrijpt dat men dit niet kan verkopen naar de verkiezing toe. Omdat men ook merkt dat ze aan aanhangverlies lijden. Dat mensen weggaan. Begrijp je? En dat is dus ongezond voor hun partij natuurlijk. Waar ze in de regering zitten. Maar ik denk dat ze op dit moment langzamerhand maar zeker uitgehold raken. Dat deel van het volk, heer Binda, dat kiest op basis van partijprogramma's. Ziet u dat groeien naar 2020? Of, zoals u dat net aangaf, gaat men nog steeds kiezen aan de hand van populistische maatregelen, elkaar bluffen, elkaar overtreffen of elkaar beledigen? Denkt u dat het Surinaams volk nog steeds op basis daarvan zal kiezen of op basis van partijprogramma's? Het volk heeft nooit gekozen op basis van partijprogramma's. En waarom ik dat zeg, alle partijprogramma's lijken een beetje op elkaar. Inhoudelijk zijn ze bijna hetzelfde. Iedereen heeft goede voornemens met het land. En men noemt alle soort sectoren op, wat men gaat doen met de sectoren. Maar als eenmaal de buit binnen is, dan weet je dat het niet gebeurt. Of deels gebeurt. Ik denk, de bluff werkt nog steeds. Het etnische werkt ook nog. Wat jammer is natuurlijk. Mensen zijn nog niet geïntegreerd als wij dat dachten. Maar het etnische zal zeker een belangrijke rol spelen in deze verkiezing weer. Maar het financiële speelt ook een rol nu. U moet begrijpen, veel mensen hebben het moeilijk. Dus ik denk dat men langzamer maar zeker, dat is een proces, hè, dat men tot het bewustzijn komt van hé, we zijn in de aap gelogeerd. Mensen hebben ons voor de gek gehouden. En kijk waar ik was en kijk waar ik nu ben. U weet dat veel mensen nu eigenlijk teren op hun reserves die er is. Maar die gaat ook een keer opgaan. Er is geen persoon die ik ken in Suriname, althans de mensen die legaal bezig zijn in de samenleving, die zegt van ik heb het nog even goed als vorig jaar. Iedereen is bezig in te leveren. En natuurlijk heeft het ook te maken met de inflatie, de ontwaarding van die SRD, de verhoogde prijzen in de supermarkt, waardoor je automatisch inlevert. En u weet zelf, de salarissen hebben geen groei, ze kennen geen groei. Het is onmogelijk ook om te laten groeien, want de omzetten zijn er niet. Dus dit soort zaken gaan een rol spelen. Maar belangrijker nog, als u de verkiezingen vergelijkt met 5 jaar terug straks, dan heb je andere ontwikkelingen gehad in die wereldgemeenschap. En dan noem ik bijvoorbeeld dingen op als social media. De impact van social media moet u niet onderschatten. Iedereen heeft bijna internet. Op een of andere manier komt men naar internet, vooral de jongeren. En de berichtgevingen, zowel Facebook als WhatsApp, etc., die stromen binnen enkele seconden naar duizenden mensen. Dus informatie, soms weet social media meer dan de pers. Voordat de pers daar is, waar er iets gebeurd is alles foto's en alles al op social media. De pers rent vaak achter de laatste feiten aan om nog een goed verhaal bij elkaar te zetten. Maar belangrijk is dat die social media eigenlijk mensen bewust maakt. Het is een wake-up call. Er wordt intens gediscussieerd onderling. Er wordt informatie verstrekt aan mensen.
Dus waar men geen informatie zou kunnen krijgen van de centrale overheid, daar krijg je het wel op social media. En ook vanuit de instellingen van de overheid wordt er ook geappt. Mensen krijgen ook informatie vanuit het kabinet van de president. Want er zijn ook mensen die daar het niet eens zijn met wat er gebeurt en men laat het lekker. U ziet zelf, we krijgen soms stukken binnen, ministeriële stukken binnen. En dan vraag je af, hoe is dit plotseling? Met foto en al gemaakt. Handtekening van de minister, al dat soort zaken. En dan vraag je af, hoe is dit ding zo snel naar buiten? En dat betekent dat er mensen daar zitten, begrijp je, pro of con de regering, maar die zaken laten uitlekken. En dat is belangrijk. Het is goed om eerlijk naar het volk toe te zijn. En ik ben blij met social media dat men daar duidelijk hun mind kan opmaken. Blij ben dat men de zaken anders moet beoordelen. Want vaak, in Suriname althans, is er een situatie altijd geweest waar men eigenlijk, hoe zal ik zeggen, emotioneel aan het stemmen is. Niet rationeel, dus men gaat niet eigenlijk bij zichzelf te raden van wat zou mijn keus moeten zijn. Moet ik niet even nadenken voordat dat men niet emotioneel gaat zijn. Emilo Bamang, dus moet stemt op Bamang. Maar dat men gaat kijken van wie is de persoon eigenlijk. Daarom zeg ik, het is belangrijker voor de kiezer als advies om niet te kijken op welke partij je stemt, maar kijk meer naar de kandidaat op wie u wilt stemmen. En dan maakt het niet uit waar die kandidaat zit, maar als u geloof heeft in iemand, van luister, deze man gaat een goede, of deze vrouw gaat een goede volksvertegenwoordiger zijn voor me, dan moet je op die persoon stemmen. Dan stem je met je hart en met je hersenen. Maar je moet niet gaan stemmen omdat het een partij is. Je mag een partij leuk vinden, je mag de meerderheid van die partij leuk vinden, maar dan moet je eigenlijk door zo'n keuze, zo'n advies, geef je eigenlijk een verplichtheid aan de partij dat ze mensen zetten met kwaliteit op de lijsten. En niet zomaar mensen die even zijn aangedragen van de binnenkant uit van de partij. Zeg die man, want ik ga je financieren met je partij, ga je dit geven, ga je dat geven. Want dat gebeurt nog steeds, laten we eerlijk zijn. De partijen zijn financieel afhankelijk van sponsors en mensen dus die geldschieters zijn, om te kunnen overleven. Want een verkiezing kost niet een paar centjes. Het kost veel geld. Dus die afhankelijkheid, en nu wordt die afhankelijkheid vergroot, doordat als je wilt deelnemen aan de verkiezing, dat je minimaal een 80.000 of 85.000, ik ken het bedrag niet uit het hoofd, moet ophoesten. En als je een zetel niet haalt, dan krijg je het geld niet terug. Begrijp je? Dus er wordt een drempel gelegd om partijen dat zeggen, luister, gaan weer. En misschien, men kan zeggen terecht en onterecht. Aan de ene kant is het onterecht, want je verplicht de mensen om te gaan zoeken naar geld. Om eigenlijk met mensen in zee te gaan die geld hebben, waarmee je soms niet in zee wil gaan. Dat is de ene kant van het verhaal. Maar aan de andere kant van het verhaal filter je ook die dromers eruit. Want er zijn mensen, geloof me, kijk naar al die kleine partijtjes die zijn ontstaan. Het zijn mensen die egocentrisch denken zijn. Ze denken alleen aan zichzelf, want ze zeggen, ik moet voorzitter zijn. Zelfs die nieuwe partijen die zijn, is er een movement of een beweging in ze gekomen. Waarbij ze zeggen, luister, we gaan samenwerken. Iedereen gaat samenwerken. We komen bij elkaar en we smelten tot één partij. Nee, omdat het allemaal kapiteins op een schip zijn. Ze willen niet inleveren, want zij willen de baas zijn. Zij hebben hun voordeel, zij willen op de lijst zijn, zij willen de lijsttrekker zijn. Daar gaat het allemaal om. En als je zo zegt van, luister, je kan ook buitenparlementair je oppositie voeren. Begrijp je? Nee, ze willen in die verkiezing gaan. Want voor Amonipai, 22.000 verdienen ze als volksvertegenwoordiger. Dus ze gaan koet rennen. En geloof me, ze gaan geen... Ook als je voorzitter van die partij bent, kan je ook zeggen, luister, ik ga op de 7e plaats. Toch maar mijn lijst. Ik geef een ander man de kast. Dat gaat nooit gebeuren. Ze gaan altijd als lijsttrekker willen gaan. En ik zal u zeggen, wat ik jammer vind, en het gebeurt in Suriname, is eigenlijk misleiding van het volk. Want men gaat de verkiezing in, men heeft andere ambities. Sommige mensen gaan op de lijst van de volksvertegenwoordiging, dus om parlementariër gekozen te worden. Maar men heeft andere ambities, men wil minister worden of president, noem maar op. En wanneer men de buit binnen heeft, dan bedankt men voor wordt men minister. En dan krijg je, door het systeem die wij hebben, krijg je dat een ander opschuift in de plaats, wat ook oneerlijk is tegen de rest, begrijp je? Dat een ander opschuift die veel minder stemmers heeft gehad. Begrijp je? Dus ik vind dat een stukje misleiding. Als je vindt dat je ambities hebt om president of minister te worden, ga niet op die lijst. Wacht buiten, neem je kans. Begrijp je? Maar ze willen dat niet doen, want ze denken,
Als ik niet in het machtscentrum kom, ben ik tenminste parlementariër. Dan krijg ik nog steeds dat geld. Nee, er zullen enkele zijn die zeggen van nee, ik ga voor die fight. Ik wil niet uit de ring zijn. Ik wil mee zijn in die fight. Dus ik geef me eerst op als ambtenaar. Maar het is belangrijk om dus geheimelijk te zeggen van luister, als mensen gestemd hebben omdat ze geloven in jou, dat je goed parlementair werk gaat doen, dan moet je je niet onttrekken en zeggen ik word nu minister klaar. Of ik word president. Dan moet je anderen de kans geven binnen die partijgeleden die denken van dit zal een goede minister zijn, hij is niet op de lijst. Laat me die man de kans geven. Want het belangrijkste werk, dat stukje wetgeving die ontworpen wordt, in volksvertegenwoordiging gedaan. De problemen worden vaak in de zaal van het DNA opgelost of besproken. Dus vandaar dat ik zeg, het is belangrijker dat de kiezers kijken op wie stem ik, dan op welke partij ik stem. En dan zullen we zien dat we andere zaken zullen kijken. Want dan gaan alle partijen, zoals ik het gezegd heb, gaan proberen de beste kandidaten op de lijst te plaatsen. Wat we ook nu zien gebeuren, heer Binda, is dat nu politieke partijen toch wel openlijk om donaties vragen. En of bijdrage vragen vanwege waarborgsom, welke nu betaald moeten worden. Wat vindt u zelf hiervan? Nou, dat bedoel ik. Het is een zeer gevaarlijke zaak, omdat je gaat shoppen. En als iemand morgen komt en zegt, luister, ik betaal die 85 of 100.000 of hoeveel het zal zijn voor jou, betekent dat die persoon een eis gaat stellen tegenover. Er zijn geen filantropen meer in het land. Die zeggen, luister, ik geloof in je politieke ideologie, dus ik ga je ondersteunen. Nee, mensen gaan keihard zeggen van meneer, als ik investeer in jouw partij, dan moet ik wat terugkrijgen ervoor. En dan is het vaak dat als zo'n partij aan de macht komt, gaat men hun invloed willen aanwenden. Ze gaan inschrijvingen willen hebben, ze gaan stukken grond willen hebben, dat soort zaken krijg je. En dat zien we al in de afgelopen, sinds de politiek in Suriname bestaat, is dit, hoe zal ik zeggen, is dit gewoon cultuur geworden. Dat mensen op de achtergrond geld stoppen in partijen, maar om één doel maar. Om geld te verdienen, om geld terug te verdienen. En daarna moeten we gaan kijken, hoe stoppen we dit fenomeen? Want het is geen gezonde ontwikkeling. En nu, met de partijen die allemaal geld moeten neertellen, krijg je hetzelfde ook. Mensen kopen zich in bepaalde partijen. Maar ik denk dat ze moeilijker aan hun geld komen. Ik zie een hoop partijen niet meedoen hoor. Laten we zeggen vanwege die financiële drempel die is gelegd. En simpel om het feit, omdat mensen niet gaan investeren in een partij waar je bijkans 99% zeker bent dat ze geen stemmen halen. Dat ze geen zetel halen. Mensen gaan hun geld niet hebben. Kijk, als iemand zijn geld investeert, wil hij wel met enige zekerheid investeren. En vandaar dat ik denk dat de hoofd van die partijen afvallen en niet in de verkiezing gaan. Veel mensen geven aan dat in feite de kleine partij, en u sprak net ook daarover, in feite zouden moeten gaan samenbundelen. Zou dat een optie kunnen zijn? Nou, net wat ik je zeg, de mensen beseffen niet genoeg, denk ik, dat het gaat om de ontwikkeling van Suriname en niet om eigen belang. Maar ik betrap vaak de mensen op de doelen die men nastreeft in de partij, dat men sowieso in het machtscentrum wil komen. Dat is het enige wat men wil doen. In een machtscentrum komen. Begrijp je? En dan wil men niet inleveren. Men wil geen afstand doen van hun positie. Men wil de baas blijven in het huis. En vandaar dat ik zeg van, het is geen gezonde ontwikkeling. Omdat ik nog steeds geen duidelijke ideologie heb gemerkt in die nieuwe partijen. Men praat niet over het inhoudelijk, hoe ga je Suriname ontwikkelen. Want dat is belangrijk voor me. Praat over de economie. Praat hoe je die problemen in de economie, volksgezondheid, de 5 of 6 pilaren die er zijn, volksgezondheid, economie, de veiligheid van het land, het onderwijs, de infrastructuur, communicatie. Hoe ga je het milieu, hoe ga je die aspecten aanpakken? Wat ga je tegen doen? Dat zijn belangrijke issues. En men komt niet met die issues. Er zijn geen constante lezingen die zeggen van laten we luisteren wat die mensen willen. Men heeft laatst een discussie gehad, ik dacht dat het doel was. Het ging over de economie. Maar het is belangrijk dat men reeks van discussies gaat houden. En niet misschien discussies in een kamer alleen of in een zaal. Maar dat ook ergens live te beluisteren is op de televisie. Dat men gebruik gaat maken van de media. Om die discussie eigenlijk. En dat men na een discussie wel ferme standpunten inneemt. Van wat gaat men doen?
Als je zo'n discussie hebt gehad, je hebt een zaal gehad, of meerdere discussies over een bepaald onderwerp, moet je standpunten innemen als partij. En men moet ook harde standpunten innemen. Kijk, met die werk ik wel en met die werk ik niet. Begrijp je? Omdat je elkaar kent in het land en je weet met bepaalde mensen, ga je nooit meer het land kunnen ontwikkelen. Begrijp je? Dus men moet dat ook duidelijk kunnen zeggen. Maar luister, met zo'n vent of zo'n dame of zo'n heer ga ik nooit meer samenwerken. Want die man heeft een overloopcultuur of die man is onbetrouwbaar, de man is onbeleefd voor de camera's, vooral naar het publiek toe. Als ik naar bepaalde volksvertegenwoordigers kijk, komen alleen de 2 letterwoorden niet eruit, maar alles wat verder besproken wordt is afkeurenswaardig. Ze zijn niet, hoe zal ik zeggen, geknipt om eigenlijk een hoge functie als volksvertegenwoordiger te mogen hebben.